Goeien en welkom weer bij Friesland Kiest. Wij hier in de studio drie Friese Kamerleden. En drie die dat om wat voor reden ik graag willen willen. Ze debatteren onder de hand van stellingen. En wij hier drie mensen achter de spreekgestoelten. Dat binnen Sander de Rauw van het CDA. Hij is Kamerlid. Anja Haga van de ChristenUnie. Zij wil het graag willen. En aan de andere kant zie je het Lutz Jacobi. Zij is al Kamerlid van de Partij van de Arbeid. Ik nog drie Kamerleden of die dat willen bij de Toog. En daar is het Andries Bakker. Ja, dat Kamerlid dat is in elk geval Magda Berndsen van D66. Zij wil het op een nij worden. Aukie de Vries van de VVD en Jos van der Horst van de SP. Een probleem dat Friesland, maar net alleen nog Friesland, al een heel skoft maar wrakselt, is de krimp. En daar discussiëren we nou over. Het platteland rint leeg. Van bakkers en slachters is in het dorpen al jaren verlien ausgenom. Nou verdwijnen de squalen omdat jonge mensen maar ben naar de stad loeken. Zonder auto ben je nergens op het platteland, want er is kwalijk iepenbier vervier. In het dorpen verkrot je leegstaande huizen en alle maatregels die genomen worden, kunnen soks net keren. Je kan het dikken onlezen van niks naar nergens, rap internet. Maar de legering van het platteland is net tjin te houden. Sander de Rauw van het CDA, de legering, de krimp van het platteland is net in te houden, is uw stelling. Ik hoorde juist in het Noordelijk Listloekersdebat in Greens dat Jo Verhoorman, de heer Buma, zei, ja, die is wel in te houden. Nou, wat het CDA wil en de keuze die we bewust maken is dat we vinden dat we ons daarmee moeten bemoeien. Mee moeten helpen vanuit Den Haag om te kijken wat kunnen we doen. Ja, maar is iets in te houden? Nou, het is niet helemaal tegen te houden, alleen je kan er wel op inspelen. Je kan ook voorkomen dat regio's of dorpen echt wegzakken. Ja, maar je bent dus net eens maar je eigen listloeker die staat dat krimp woltje in te houden is. Jawel, omdat wij juist de stelling betrekken van wij willen er wat aan doen. Wij voelen ons als CDA betrokken bij de gebieden waar schaarste komt. Wij vinden ook dat je daar iets aan kan doen. Dat wil niet helemaal zeggen dat je het helemaal tegen kan houden, maar dat je wel op kan inspelen. Zodat je de problemen kunt voorkomen, bijvoorbeeld in het onderwijs, maar ook in de zorg. Dan kun je echt wel met initiatieven van onderop, maar ook met steun vanuit Den Haag iets aan doen. En ja, dat is ook de steun die wij uitspreken. Mevrouw Jacobi, de heer Samson juist zeggen, nee, die krimp die hoort net zin. Ik denk dat de legering op zich net zin te houden is. Meestal, zeker ik als jongeren. Waarvoor gewoon hier net genoeg werk is, dat die voortloeken. Oude meisjes van wie de voorzieningen net maar in het dorpen binnen, dat die naar een grote plak binnen. Zulke dingen, die effecten, daar kiest wel op tarieren. En ik denk dat de effecten van verkrotting bijvoorbeeld, dat de OERIT een hartstikke belangrijke rol heeft. Wij willen heel graag dat de Wennenburg-corporaties, maar de OERIT tot programma's komen, tot afspraken waarbij bijvoorbeeld ik privéhuizen, particuliere huizen opkocht worden als ze echt net te verkepen binnen. En dat zijn dingen om te zorgen dat de dorpen er goed bij staan blijven. Maar voordat het goed verkrot, het binnen meesten natuurlijk eerst voortgang. Hoe haal je dat zin, mevrouw Haga? Nou, het is dwarpen, je krijgt heel veel meer centrumdwarpen. Mensen die willen in een dorp wonen waar wat is. Er moet een winkel wezen, er moet een squalle wezen. Dus het is een proces wat je net zin houdt? Nee, en er zijn dwarpen waar mensen wonen, maar waar wat minder voorzienings zijn. En daar is op zich niks mis mee, als je maar zorgt dat er genoeg voorzienings in de hele regio zijn. En dat zei de ChristenUnie ook. We moeten zorgen dat er genoeg squallen bijvoorbeeld in de regio blijven. Maar moet je die centraal organiseren in centrumdwarpen? Die kun je in centrumdwarpen en in Lietzere dwarpen wel organiseren, maar dat er genoeg Lietse squallen verspreid over de regio ben. Misschien net elk dorp, maar wel genoeg, zodat mensen net 20 kilometer moeten reizen hier naar een dorp. Maar dat betekent dus eigenlijk dat 5 kilometer. Dat betekent dus eigenlijk als het gaat om die verzendingen, dat je bepaalde dorpen gewoon opjouwen? Nee, want mensen die kiezen dan heel bewust voor een dorp waarvan ze zeggen, er is misschien geen winkel, geen squallen, maar 4 kilometer verderop is er wel een squallen en daarom wil ik hier wel wonen. En daarom moet er wel in investeren. Ja, nou, ik kan hier al heel lang mee aan de slag geweest. Ik kan je zelfs een soort van puntenplan van maken wat het plattelandsparlement in Nederland omarmd had. We moeten heel erg en denken gaan. En het dorp moet er goed bij staan blijven. Soms betekent dat gewoon huizen eruit halen en netjes horen. Dat is hartstikke belangrijk. Friesland is op zich een prachtige wenprovincie. Maar je moet wel zorgen dat in het en soms ik systemen nodig binnen. Bijvoorbeeld zorg in een dorp te houden, waarbij verpleegkundigen uit de buurt maar qua de zorg voor de mensen opnemen. Energie in het dorp. Die de Partij van de Arbeid rond hebben. Dus zullen ik wat regelvrijer in reageren moeten. En wat dat betreft, Friesland is al goed aan de slag. Maar dat krimplan, zeg maar, dan moest hoe verder als aan de voorkant zitten geweest om het voor elkaar te houden, heel gericht bouwen, renoveren, ja. Dat is het allerbelangrijkste. Eventjes door de squallen, meneer de Rauwe. Het gaat bij het CDA vaak om de squallen, het in stand houden van de squallen.
Het liefste christelijke squal natuurlijk, je bent een christelijke partij. Het gaat om de Nee, vrijheid dat van maakt je niks ouders. uit? Ja. Nee hoor, het is niet omdat het christelijk is of niet. Het gaat er ons om dat de school is van de ouders. En de keuze die wij als CDA heel bewust maken, ook deze verkiezingen weer, is zorg ervoor dat je ouders en schoolbesturen ondersteunt. Want inderdaad, een kleine school kan wel eens dichtgaan. Kwaliteit staat voorop. Als je die kunnen leveren, zeggen wij als CDA wel, dan hebben we daar ook gewoon wat extra geld voor over. Ja, een geerwerking van squalen is vaak een oplossing van het probleem. Ja, vind ik ook. Ja. Maar er zijn meerdere oplossingen. Maar die geerwerking, want daar wil ik het toch even over hebben, want dat is in Friesland in een aantal gevallen een oplossing. Het dat blikt dien. Maar die geerwerking, maar die oplezen als oorriet? Nee, ik vind dat de overheid daar heel terughoudend in moet zijn. Ik zie nu ook de programma's, ook bij D66, maar ook toch wel bij de PvdA, om te zorgen dat onderwijs echt gebundeld wordt van bovenaf. Ik snap het punt, alleen ik vind dat het van onderop moet plaatsvinden. Daar moet je ouders en schoolbestuur in ondersteunen. En daar hebben wij ook gewoon extra geld voor nodig. Want heel veel ouders geven aan dat onderwijs, dat is dichtbij. Die kleinschaligheid waarderen wij als CDA heel erg. We moeten ook leren van die grootschaligheid heeft plaatsgevonden. Ik ook niet dat ten koste van de kwaliteit. Een Lietse squalen is net noodzakelijk, wie is beter in kwaliteit. Ik vind dat je nooit concessie mag doen op de kwaliteit. En we hebben ook afgelopen jaren Maar wat is dan belangrijk, de lietschaligheid of die kwaliteit? Nee, het begint met kwaliteit. Laat ik daar duidelijk over zijn. Als een kleine school niet de kwaliteit kan leveren, gaan wij ook niet als CDA zeggen, hij moet goed overblijven. Maar ik wil ook de andere kant betrekken. Kleine scholen die het goed doen met draagvlak van ouders, wil het CDA niet sluiten, maar ondersteunen. Ja, wat voor rol mevrouw Jacobi had een liefste correctie op de heer de Rauwe. Als je oorspronkelijke programma's beginnen, dan moet je altijd heel voorzichtig blijven. Wij willen juist, ik trouw de kwaliteit voorop, dat zit ik in alle plannen. Maar wat heel belangrijk is, dat uiteindelijk moest ik wel een stip aan de horizon zetten. En was het echt die kwaliteit die goed horen, dan is het aan te bevelen. Maar dat gaat wel met de ouders, met de gemeente, maar iedereen die daarbij lutsen bij is. Dat uiteindelijk de stip aan de horizon het handigste is voor het platteland. Dat de kinderopvangvoorzieningen, het onderwijs, maar zorgvoorzieningen zijn zo vol mogelijk op in plak gebeuren, waar toch mensen een maximale meerwaarde hebben. In tegenstelling tot wat CDA zei de ChristenUnie, die liedjes kwamen heel belangrijk, juist ook voor die identiteit van die zei squam. Ik dat net hier, dus. En wij vinden, ja, maar bij ons zit echt voor dat mensen kiezen kunnen van een squallen die bij hun identiteit past. Dus christelijke squam willen wij heel graag behouden op het platteland. En daarom steken wij 150 miljoen in die liedjes squam op het platteland. Maar daar zodat staat die kwaliteit in die liedjes squam oerijn blijft. En dat vind ik wel een verschil met wat ik dat de ChristenUnie 200 miljoen heeft ingeboekt in het programma voor schaalvergroting voor grotere klassen. Dus het klinkt heel mooi en laten we elkaar de hand reiken als het gaat om de waardering van kleine scholen en de keuzevrijheid van ouders, christelijk of niet christelijk, de keuzevrijheid centraal. Maar de ChristenUnie heeft ook 200 miljoen euro ingeboekt voor schaalvergroting in het kleine onderwijs. En dat gaat toch echt ten koste van het platteland. En dat vind ik een verkeerde keuze. Even een hele hoop punt wat broekt als het gaat om de bestrijding van de krimp op het platteland. Dat is de centrale as. Die dik die moet Hosanna brengen naar eerst Friesland. Is dat ik zeg? Van niks naar nergens. Ja, het is net jouw partij die hem saneert, dat die GroenLinks, maar GroenLinks moet ik zeggen. Maar levert die dik op wat die oplevert? Ik vond het redelijk beledigend. Nou, wat die dik in ieder geval oplevert is veiligers. En wat die dik opleveren moet, is dat het vervoer over en weer, zeg maar, de snelheid ervan en dat de dwarpen daar ik, zeg maar, hun voordeel is heel belangrijk, maar houdt het de krimp in? Ik denk dat het de krimp net in houdt. Mevrouw Haga? Het is een hele goede investering in het gebied Noordoost-Friesland, want bedrijven die willen daar wel vestigen als zij daar makkelijk komen kunnen en klanten er makkelijk komen kunnen. Het kan het minder erg maken, dus het is zeker belangrijk dat die centrale assen komt. En voor de veiligheid is het echt een heel belangrijk punt. Veiligheid, dat is boeten de discussie. Houdt die de krimp in Noordoost-Friesland, die centrale as? Het is een duidelijk wens van de regio. Dit is ook een weg niet van Den Haag, maar van de regio. Dat willen wij als CDA zo houden. Maar ik vind wel dat je op krimp moet kunnen inspelen. Bijvoorbeeld met zo'n weg, maar ook met de zorg. Ik zou er een voorstander van zijn, daar wil ik ook voor pleiten de komende maanden in Den Haag. Dat wij die wijkverpleegkundigen, die huisarts, daar willen we met z'n allen naartoe. Dat die meer gaan samenwerken. Mijn voorstel zou zijn, laten we nou juist in Friesland daarmee beginnen. Duidelijk met een pilot, dat neerzetten in Den Haag. Want juist in Friesland staat die zorg heel erg onder druk. En op die manier vind ik dat je gewoon moet kunnen inspelen. En moet je ook je signaal van het Friese laten horen in Den Haag. Dus laten we in Friesland maar gewoon starten. Met die huisarts, met die wijkverpleegkundigen. Ik zou zeggen, steun het dan ook. Even kwart, want dat sluit mooi om het verhaal van de wijkverpleegkundigen. Ik denk, mooi krimp, even nog een paar aspecten. Nee, even kwart. Ja, precies. Als het gaat om zorg,
Dan zullen ik accepteren moeten, en daar moeten wij denk ik in Den Haag heel erg ons best voor doen, dat andere vormen van zorg geaccepteerd worden. Waarbij we, en de inspectie natuurlijk wel aan de voorkant stiert, we hebben bij Sionsberg er heel erg op inzetten om er een pilot van te maken. En uiteindelijk had dit kabinet er uiteindelijk net maar instemmen. Dat is hartstikke zonde. Er moet een naaie kans komen, waarbij het eerste lijn zorg, dus wijkverpleegkundige huisarts, maar ik vorm van streekziekenhuismakers, dat misschien nergens zoals in Nederland plakvindt, maar voor dit gebied juist heel erg passend is. Okay. En daar moeten we uitdaging aan geven. Nou, we willen het hierbij, want dan zie je bij de toog ik nog drie mensen die graag over het onderwerp praten willen. En daar zit Andries Bakker bij. Ja, de toog, dat is een beetje uw variant van een tweede scherm eigenlijk. Hè? Magda Berndsen, ja, krimp is net Sintergeen. Je kan de gevolgen nog maar dempen. Wat vind je als D66? Nou, ik denk dat het inderdaad niet tegen te houden is, maar je moet wel zorgen dat de kwaliteit in de dorpen goed blijft. Ik heb een mooi voorbeeld uit mijn eigen dorp, Beurdaert, waar de bakker wegging en waar een andere ondernemer zijn nek nu uit heeft gestoken door daar brood te gaan verkopen, maar ook vlees van een andere slager en groenten van een ander groentebedrijf. Dat draait als een tierenlier. Kijk, en dat zijn mensen die moeten we omarmen en daar moeten we dan in de dorpen ook echt onze boodschappen gaan doen. Je was D66, de rauwe zaak al. Je wil ik die squaal eigenlijk van Boppenau. Ja, dat is niet waar. Reageer daar eens op. Nee, er staat inderdaad in ons verkiezingsprogramma dat wij vinden dat het mogelijk moet zijn dat protestante scholen of christelijke scholen met openbare scholen moeten kunnen fuseren. Maar alleen als ouders daar zelf initiatieven toe nemen. Dat is wel degelijk van onderop, vind je ook? Van onderop, absoluut. En de zorg? De zorg, buurtzorg, staat uitvoerig in ons verkiezingsprogramma beschreven. Ik vind het eigenlijk wel heel mooi. Bij de politie zie je de wijkagent weer terugkomen. En in de zorg zie je de wijkverpleegster of verpleger, moet ik van die meneer hier achter me zeggen, weer terugkomen. En dan op een modernere manier. Maar ik denk dat dat buitengewoon goede en laagdrempelige zorg kan zijn die in de dorpen goed kan gedijen. Ja, ook de Vries van de VVD. Krimp is net zien te horen. Leeg rin van het platteland is net zien te horen. Is dat een ramp? Nee, ik denk dat ze de gevolgen van zo volg mogelijk moest opvangen. En wij vinden in elk geval belangrijk de kwaliteit van de voorzieningen. Die moet goed wezen. En de bereikbaarheid. En zeker voor het platteland had dat te zien dat het ik de bereikbaarheid maar de auto. Ben ik heel blij dat wij als VVD nou de forensentax weer scrossen. Wat ik wel heel jammer vind is dat een heel soort orenpartijen nou de kilometerheffing en de PvdA zelfs nog een congestieheffing inviert. Want daar wordt het autorijden wel heel erg duur mee. Maar die dik van niks naar nergens, dat is bij de VVD... Ik denk dat het een prima dik is en die goed is voor de regio en dat moet zeker terug in. Onderwijs, wij vinden dat de norm zoals die nou is van 23 is maar handhaven blijven, maar dan moest wel naar de kwaliteit van het onderwijs. Dat is het allerwichtigste voor de band. En de kist net garanderen dat in elk dorp meer een squalle is. En daar moest ik net omheen draaien volgens u. Jos van der Horst van de SP. Jim hebben al vaker zo'n die centrale as, die dik van niks naar nergens, had Jolanda Sap zei. Dat is een orenpartij, maar toch. Dat hoeft je hem net. Hoe moet die krimp dan ompakt worden, vindt de SP? Nou, zolang de krimp nog georganiseerd wordt door de overheden, door overal economische kernzones rondom de grote plaatsen te organiseren, dan is inderdaad die krimp niet tegen te houden. Het moet oor, CCO? Het kan anders. Hè. Je zou eens wat meer naar economische spreiding moeten kijken, hè, naar bedrijven. Hè. Bijvoorbeeld rondom Halm. Hè. Daar hadden we gisteravond in een commissie bij de Staten ook nog weer een goed voorbeeld van. Ik bedoel, hè, de industrie daar wordt behoorlijk beperkt. Nou, ik vind, geef daar wat meer ruimte aan. Voordat je het weet, zijn ze weg. En dan zitten ze rondom Sneek of rondom Drachten. Noem maar op. Hè, dus... Je kan heel veel doen aan die krimp, maar dan moet je wel eerst naar de economie kijken. Als je het hebt over de zorg, ja, dat is natuurlijk een enorm probleem als je kijkt naar bijvoorbeeld naar Noordoost-Friesland. Hè? Dus naar de Sionsberg. Hè? Daar moeten nu 90 mensen daar weg. Het staat heel erg onder druk. Ik ben het heel erg eens met wat meneer De Rauwe van het CDA zegt over de zorg weer in de buurt. Dat roepen wij al jaren. Ik bedoel, het CDA is daar nu pas een paar maanden geleden achter gekomen dat dat zo werkt. Geweldig. Fijn, dan trekken we daar samen tegenop. Want, je bent het er mee eens nou. Ik ben het er mee eens. Het is toch mooi om dit blokje te besluiten dat SP en CDA in zinstelling dat het ompakken van de economie in Friesland het hier wel makkelijk is binnen. Zag je in elk programma weer eens wat nijs. En dit debat is in Friesland Kiest is dat ik het geval.
We gaan naar uw vierde en laatste thema in deze verkiezingsuitsturing. En die gaat in elk geval 3 van de 6 mensen die politicus binnen zeker on. Want 3 van de 6 zijn lid van Provinciale Staten en ben dus actief in het provinciaal bestuur. Maar we moeten praten over de provincie. De noodzaak om de provincies als bestuurslaag in stand te houden wordt hield het lietser. De werindeling in Friesland zwaagt op termijn voor een stuk als zo'n grote gemeenten. Die kunnen bepaalde taken van de provincie prima oornemen. Boven dat staan gemeenten volle dichter bij de burger. Zo dat elke keer weer blikken als je zucht naar de opkomst bij de verkiezings. Het opheffen van de provinciale bestuurslaag brengt ook nog eens een flinke besparing mee. Oftewel, provincies kunnen wel opdoekt worden. Ja, een grote stelling. Provincies kunnen wel opdoekt worden. D66, Alexander Pechtold had hem daar al over uitlitten. En ik zeg ik dadelijk naar Magda Berndsen. Die zei eigenlijk van, kom maar op met het noordelijk landsdeel. Let Friesland maar opgaan in een nieuwe provincie met Greensland en Drenthe. Wat vind jij ervan? Nou, waarom? Kijk, de kop die in de Leeuwarden Courant stond, die klopt gewoon niet. Vertel, waarom net? Wij zijn inderdaad voor landsdelen, maar wij hebben gezegd, en zo staat het ook in ons verkiezingsprogramma, dat we beginnen met een randstadprovincie. En dat een vervolg pas kan wanneer dat van onderop plaatsvindt. En wanneer er voor Friesland geldt, dat wij als D66 Friesland hebben gezegd, dan moet je wel eerst een onderzoek doen naar wat zijn nou eigenlijk de problemen en hoe kun je die problemen het beste oplossen. Toch het dus het is vaker wel voorbeeld over Friesland van der Horst van de SP? Nou, dat van dat noordelijk landsdeel van D66, dat had ik dus ook zo. Dat is goed gespind in de media. Ja, wij vinden dat je eerst eens moet gaan kijken naar de overbodige tussenlagen in de besturen. Wat is voor jou overbodige tussenlagen? Nou, gemeenschappelijke regelingen. Nou, het waterschap kan bijvoorbeeld naar de provincie toe. Hè. Dus het zijn allemaal zaken waar je de bestuurlijke drukte mee op kunt lossen. En dat los je niet op door de provincie op te heffen. Want dan zeg maar, heb je de democratische legitimatie is dan ook weer een heel eind verder weg. En als je dan zeg maar ook nog eens hebt over dat nog grotere gemeenten, dan gaat de burger steeds verder weg van de politiek. Maar toch kan ik zeggen, als je democratie wilt en je zegt dat je dus de tussenlagen wilt de ondemocratische tussenlagen. Precies, maar die kun je pas kwijt, die gemeenschappelijke regelingen, wanneer gemeenten groot genoeg zijn om die taken ook daadwerkelijk over te nemen. Nee hoor, want de provincie zou heel gemakkelijk die gemeenschappelijke regelingen zo over kunnen nemen. Nou, dan plaats je dus die zaken die eigenlijk dicht bij de burger georganiseerd moeten worden. Nee, die staan veel verder van de burger af. Dicht bij de burger. Is er wel iets, mevrouw Berndsen, dat gemeenten die maar goed genoeg worden? We zijn in Friesland in het waande maar een proces van werindeling. Heel goed. Er blijven misschien zo'n gemeenten hoor, ook in de Fries van de VVD. Worden die gemeenten dan op een gegeven moment net zo goed genoeg dat ze het werk van de provincie er eigenlijk wel bij dan kennen? Dat die lagen tussenuit kennen? Nou, volgens mij is Safir nog net in Friesland, want er wordt heel wat oude discussieerd volgens mij. Wij binnen als VVD in elk geval wel voor een oplossing in de Ronenstad, omdat er grote problemen binnen en dat er wel een fusie van Noord-Holland, Flevoland en Utrecht komen moet. En het is ook heel soort infrastructurele dingen, we hebben problemen binnen ruimtelijke ontwikkelingen. Dus dat moet wel. En voor de rest moet het voor ons onbelangrijk dat ik van onderop komen. En dat draagvlak is er in Friesland net. Ik net bij de VVD Friesland. Dus is er 3 verschillende provincies eerst. Die provincies in de Ronenstad, dat vinden wij wichtig, omdat er gewoon een probleem is. Als iets durft, moet het een oplossing van een probleem wezen. Als er verder geen grote problemen binnen, waarom zoestaan van dat institutionele geknutseldwang in? Ja. Toch kan je wel decentraliseren, je zegt eerst net centreren, net een noordelijk landsdeel formaatje. Toch gaat het maar voor Shennings, en dan heb ik het bijvoorbeeld ook over Rijksdiensten, wel hield dit uit Friesland bij. Moet je daar dan niet aan trekken maar horen, vind je ook? Als wij willen een litere oer hier, dus we hebben minder ambtenaren en dat heeft consequenties. Maar moet ik eerlijk wezen, de grootste consequenties daarvan, dat is in Den Haag, bij de hele grote ministeries. Natuurlijk zie je er hier consequenties van veel bij wezen, alleen wij vinden wel. Ja, de ambtenaren moeten net wezen, omdat de ambtenaren wezen moeten, ze moeten echt de goede dingen doen. En al dat praten en oerlis, dat rent volgens ons wel eens wat te vier en te hut. Mevrouw Berndsen, nu hebben we wel eens kraalverrutting, hè? Ja. Voor eerst dan vooral de Ronenstad, dat ik heel goed begreep, en nog net hier. Maar wat is nou eigenlijk het voordeel, vind je, van die skaalvergrutting? Nou, in de Randstad
Mijn collega hier zegt het al. Daar zijn grote problemen, ruimtelijke problemen. En die kun je het beste oplossen door er één randstadprovincie van te maken. Maar ik wou toch ook nog wel even benadrukken dat Friesland natuurlijk nooit verdwijnt. Friesland is, dat zijn inwoners, dat zijn Friezen. Dat is een cultuur. En dat zou ik zo bij zo altijd het noordelijk En dat is landsdeel, heel wat anders dan wanneer je een bestuurlijke oplossing voor een probleem gaat creëren. En Friesland zal altijd blijven bestaan en zal altijd Friesland blijven. Dat is natuurlijk identiteit. Frieske identiteit van der Horst. Ken dat inderdaad bestuurlijk los jonkelijk worden? Ja, dat kan inderdaad los van elkaar maar ben je daar... Maar ik ben het niet met mevrouw Berndsen eens. Kijk, het is namelijk zo, hè, en D66 blijft gewoon erop aansturen en de VVD ook, zegt zelf in hun programma dat ze het willen stimuleren, ja, dat de provincies met elkaar gaan fuseren. Zegt de VVD. Mag ik even naar een correctie? U moet wel het volledige Nee. verkiezingsprogramma dan oplezen. Daar staat inderdaad stimuleren. Maar wel als het draagvlak is. En daar staat nog een zin achter dat het moet gaan om maatwerk. Omdat er heel veel provincies zijn die van elkaar verschillen. En dat duidt juist op provincies als Friesland, Limburg en Zeeland. Ja. Dus u moet niet zeggen dat dat nu in ons programma staat, want dat is niet correct. Dat staat er wel. Maar goed. Mevrouw Berndsen, zit aan het van... al zal het maar gedeeltelijk correct zijn. Mevrouw van Horst, even de maat van onderop gebeuren. Of zeg ik net Den Haag ken dat het noorden oplossen? Nee, dat kan Den Haag het noorden niet opleggen. Want ook in ons verkiezingsprogramma staat dat het van onderop moet plaatsvinden. En we moeten nou ook de ogen niet sluiten. Er worden tussen de 3 noordelijke provincies buitengewoon goed samengewerkt. Er is een hele goede ambtelijke samenwerking. En als op enig moment mensen zeggen, inwoners zeggen, bestuurders zeggen, nou, het kan efficiënter en beter georganiseerd worden en het lost een probleem op. Hè. Dat laatste vind ik echt het allerbelangrijkste. Ja, dan kan het plaatsvinden, maar van onderop. Ja, mevrouw de Vries, ken een noordelijk landsdeel toch die Frieske identiteit behouden? Dus dat het los van... Ik denk dat het heel dreig wordt. Ik denk dat het echt heel dreig wordt. Dus dat lijkt het mij net een goede zaak. Wat ik wel vind is dat de provincies die bemoeien zich op dit moment maar te volle zaken. En daardoor wordt het heel diffuus en wordt het net duidelijk van waar die provincie nou eigenlijk voor stiert. Dus wat u is onbelangrijk met de provincie zich wel met minder zaken bemoeien. En dat heeft er vooral te maken met rond de economie en cultuur. Ja, het dan ook gearwerking in het noorden. Hè. We hebben zelf in de rin van de jaren genoeg gearwerking gehad. Ik in SNN-verband, samenwerkingsverband Noord-Nederland op dit stuit, van der Horst. Je zegt een heel soort, dan komt de Jilt in naar het noorden daar, dat de 3 noordelijke provincies het onderling net eens worden over de verdeling. Ja, of we geven het helemaal niet uit, hè? Zoals het Waddenfonds bijvoorbeeld. Ja, je vindt dan dat het en uitjong worden moet, gauwer, vlugger en dan andere zaken? Goed, ik bedoel, het moet uitgegeven worden aan de zaken die goed doen aan de Friese bevolking. Daar moet het dan uitgegeven worden. Kijk, en ik zie de provincie ook als zeg maar een soort subsidievenster. Het geld komt naar de provincie toe. En vervolgens gaan de staten daarover om te beslissen van, nou, hoe gaan we dat dan verdelen? Nou, en dat moeten we gewoon op een juiste en efficiënte manier doen. Maar mevrouw Berndsen, dat de provincies dan eens worden over de verdeling van Jilt en werd dat Jilt krijgt in maar hoe kan je dan ooit aan een bestuurlijk noordelijk landsdeel denken? Nou, het kan bijvoorbeeld gaan over ambtelijke samenwerking. Dat zie je dus bij gemeenten ook gebeuren. En ik zie niet in waarom dat, als dat inderdaad ontstaat. Laat ik het voorbeeld geven van de politie. De 3 politieregio's in het noorden, die hebben 1 shared service center ontwikkeld met elkaar. En het personeel is overgegaan naar dat shared service center. Dat werkt gewoon goed. En ondanks de animositeit tussen Groningen en Friesland is dat gewoon goed ontwikkeld. Dus dat is van onderaf opgekomen. De noodzaak werd ervan ingezien. En zo kan het dus ook. Even één vraag, die kan ik in alle stellen worden nog. Heel kwart antwoord graag. Jos van der Horst van SP. Bestiert Friesland nog zelfstandig goed zien hier? Ja. Mevrouw de Vries? Ja. Mevrouw Berndsen? Ik denk het wel. Dus de komende zien hier in elk geval geen noordelijk landsdeel. Dank u wel. Ja, je vreegt toch al wat het verschil tussen ik denk het wel en ja is. Maar misschien is dat verschil er wel helemaal net. Ik krijg zezen tot mevrouw Berndsen, mevrouw Jacobi, dat de gearwerking tussen de noordelijke provincies zo uitstekend gaat dat er helemaal geen oplossing hoeft te komen. Ik heb wel eens oorgezet. Ja, ik wel. En ik zeg het ik wel eens. Ja. Nou, ik ben heel gauw klaar met dit onderwerp.
Als het gaat om de provincie opheffen, dan denk ik, knoei maar om in de Ronenstad. Maar ik ben juist van mening dat Friesland zelf meer voegen moet, onder andere voor het Friesk. Wel wat tijd omkleren. Wat mij betreft komt de cultuurportefeuille ik naar Friesland. En de natuur, dat is nou recht voor natuur en landschap. Dus wat mij betreft krijgt de provincie gewoon meer taken op dit soort onderdelen. Daarbij waar ik uw wijgevoel en dat wat we voor u zien, dus daar moet ik beter uitvoeren kennen. Joost is eigenlijk een volle gruttere rol voor de provincie. Voor deze onderdelen. Ja. Als je juist hoe de podiumfonds omgeriemd had, maar uw theater, maar Oerol. En hoe dat bij bijvoorbeeld het Holland Festival wel in de Rijksbijdrage bloedt en uw Oerol bijvoorbeeld net. Terwijl die eigenlijk aan alle eisen voldoet. Dan denk ik, kom jij maar die cultuurportefeuille weer redden zelf. Ja, of zwaar ik ervoor dat er meer Friesen niet van de Kamer komen. Want dan is de invloed toch nog bij de lieds, hè? Het is en, alles is welkom. Ja, het is en. Ja. Moet je ook in het plat voorlezen dat Friesland opheven wordt? Ja, kom op, we binnen echt helemaal de sigaren als de grenzen zo is Fries. Ik heb het laatste station bij. Ik heb het laatste station bij de problematiek van theater. Wij willen heel graag dat het binnen het theater van Triater, dat voor het noorden was zo. Nou, als ik zo goed daarop reageren, dan zak het mij de broek aan. Ja. Het is ook klaar. Het wordt dus tijd voor een Noordelijk Landsdeel, zodat we elkaar net meer de tent uitvechten. Dat gaat om dit soort dingen, mevrouw Haga. Nou, als je die hele discussie over die opheffing van de provincie en Landsdeel Noord, dat is typisch iets wat in de Ronenstad betocht wordt. Tromeesken die in Zuid-Holland wonen en zich net Zuid-Hollander vielen, dus die weten net wat het is om je een Fries te vielen. Wij zijn Friesen, wij willen uw eigen cultuur, uw eigen taal horen. En je dat beloven, dat zou deze seks beloven toch altijd Friesen? Dat beloof je, maar je in Den Haag gaat de wereld immers op bij Utrecht. Daar hebben we het in het begin al over gehoord. Dus als wij willen dat wij hier wat te zezen houden, dus eigen provincie, dan maar wij de provincies houden. Want die 22 gemeentes, die kunnen nooit een vuistmaatje naar Den Haag zoals de provincie dat kan. En de ChristenUnie zei erbij. Ken de provincie Friesland een vuistmaatje in Den Haag? Ja, wij kennen dat als provincie kist in lood litten en de gemeentes kunnen daar input aan Jan. En contacten met Kamerleden, Friese Kamerleden, dan kun je zorgen dat er wat gebeurt. Ja. Maar als 22 gemeentes waar hinnen buiten en die willen al je wat oors, dat is net goed. Maar je een sterk lood litten en dat kan maar een provincie. Je bent net waan om je eigen bestuurlijke baan veilig te stellen, toch? Nee, want je niet die het al dat trok en zo, dan weet ik. Nou, waar weet. En wij zeggen als ChristenUnie, het gaat erom dat als je een bestuurslag als een gemeente of de provincie hebt, die mij juist wel meer voorgaan en meer yield zelfs. Want nu is het zo, het riek in alle belastingen en ook in Friesland. En waar het yield bloot, ja, dat wordt verspreid over heel Nederland. Ja. Wij zeggen, de provincies en gemeenten zullen zelf meer belastingen heffen maaien. Dan maakt het riek dus minder dan, want ik ga net meer betalen. En dan kunnen wij ook zelf bepalen waar het yield heen gaat. Dat is wat wij willen. Is dat een idee, meneer de Rauwe? Ja, dat zijn goede ideeën die ik hier hoor. Ik ben het er ook mee eens. Ik denk dat eigenlijk het Rijk Den Haag iets kan leren van Friesland in plaats van andersom. Want ik ben er heel trots op dat Kamerleden zoals we hier zijn gewoon nog herkenbaar zijn. Dat mensen je kunnen aanspreken. Ik merk het op de tandemtour. Hier praat je in Fries? Nee, nou, of Bolsen dus ken ook natuurlijk. En dan spreken mensen me ook aan. Ja. Maar in al die talen, in al onze eigen talen. Nee, ik vind het juist het Friese bestuur staat heel dicht bij de mensen. En als je nou kijkt naar hoeveel wantrouwen was net in de opkomstcijfers voor provinciale verkiezingen, hè? Nee, dat is niet waar, want juist Friesland scoort dan vaak hoger dan de Randstad. Ja, maar het is net zo heger dat het bij Hezema te zoeken. Nee, het moet nog steeds hoger en ik hoop ook dat iedereen woensdag ook gaat stemmen. Ik heb natuurlijk een voorkeur voor partij. Ja? Ja, zeker. Gewoon CDA op nummer 3. Oh. Maar nee, oprecht, ik merk het echt. Ik vind het echt een voorrecht om voor Friesland Kamerlid te zijn, omdat hier de betrokkenheid van heel veel mensen gewoon nog groot is. Ja. Welke kleur of geur je ook bent, Lutz en ik denken allebei, mensen spreken ons gewoon aan, ze kennen ons en dat is een voorbeeld voor Den Haag. Dus Den Haag mag zich best wel met veel dingen bezighouden, maar één ding niet, dat is dit soort discussies, daar gaan we zelf over. Wees zelfstandig, blijf zelfstandig. Zo is het. Zo is dat. Ja, ontzag hier deze uitsturing van Friesland kiest. We hopen dat jou een keuze maatje kennen nadat jou deze jong jet hebben. En Tonsje, Erik, na de verkiezingen, de dag na de verkiezingen, ben we er weer. En dan zien we het over de gevolgen van de uitslag. Ja, dan weten we de uitslag. Nou, je kan waar je de stemmen. Dit wie een SARS-partij, er bent nog section. Door je voordeel erbij. Bedankt voor het zien. Nog een hele mooie jongen. Ontzettend.